De Sinne is er haast de hele dag bij joet. En dus is de vraag hoe de fietsers haar houden onder de warmte. Best. Lekker warm. Dus, Ja, best. Ja. Het gaat heel best. Die ga je even een pitstopje. De binnen zelfs de lietse en gruttere ongemakken van de dag. wat is er gebeurd? Ik kwam naast de weg. Dus ik kwam in een gootje terecht en toen stuurde ik terug. Dus toen gleed ik onderuit. Weet je dat er niet is? Ik de aparte rieders ontbreken net. Liekers dissen op een houten tandem. Wat is dit voor fiets? Dit is een zelfmakelij, helemaal zelf betocht en zelf ontworpen. Waarom pas Sint-Just hebben ze kleer kregen. Dus dit is de eerste tester die we maken. Dat nou een dag gaat het eigenlijk voortreffelijk. Dus we hopen dat we een beetje tierig binnen kunnen komen. Maar we krijgen prettige positieve reacties. Ja, het valt wel op natuurlijk. Maar verder is het vooral Best! Ja, best.